Er is in Amsterdam niet veel over van de vooroorlogse Jodenhoek. In een buurt waar eens ruim 50.000 mensen woonden, meer dan de helft Joden, is een nieuwe Weespelstraat ontstaan. Die rekening houdt met het moderne verkeer en met de behoefte aan moderne kantoorruimte. En ook de Jodenbreestraat, niet ver daar vandaan, is onherkenbaar veranderd. Maar die twee straten lopen nog steeds uit op het oude plein. Met aan de ene kant de Portugese synagoge en aan de andere het complex van de Hoogduitse, waarin zich nu het Joods Historisch Museum bevindt. En tussen die twee getuigenissen van Joodse godsdienstzin en Nederlandse tolerantie, de dokwerker. Het beeld van Marie Andriessen, herinnering aan wat daar ter plekke en als reactie daarop in heel Amsterdam gebeurd is in 1941. Is het tot die staking gekomen? Hoe heeft ze zich ontwikkeld? Wat is het effect ervan geweest en wat de betekenis? Als we die vragen aan de orde stellen, dan moeten we uitgaan van het begin van de Jodenvervolging dat zich al in 1940 afspeelde. Toen was die vervolging erop gericht de Joden te isoleren en te maken tot een verpauperde groep. En op dat doel werkte de bezetter toe met verordeningen en maatregelen die werden uitgevoerd door onze eigen overheid. Tegelijk mobiliseerde hij de NSB'ers, die kleine minderheid die aan zijn kant stond, om tegen de Joden te ageren en, als bijvoorbeeld hier op het Amstelveld in Amsterdam, zo'n wanorde te scheppen dat de politie de markt ontruimde. Twee beleidslijnen werden doorgetrokken. Eind oktober 40 was bepaald dat alle Joodse bedrijven apart moesten worden aangemeld bij een Duits bureau. Dat gebeurde. Begin december werden de 20 leden van gemeenteraden en de 8 van provinciale staten, die van Joodse afkomst waren, uit die colleges verwijderd. Geen van de overige leden nam ontslag. Begin januari 41 kwam het bericht in de pers dat de Bioscoopbond had bepaald dat Joden niet langer tot de bioscopen mochten worden toegelaten. Begin februari kwam een verordening uit die inhield dat Joden niet langer universiteiten en hogescholen mochten bezoeken. De secretarissen-generaal hadden dat geslikt omdat de bezetter beloofd had dat de Joodse studenten die al studeerden hun studie mochten voortzetten. 4 studentenbladen die protesteerden werden verboden. Dan werd begin 41 via de departementen en de beroepsorganisaties aan alle artsen, apothekers, vroedvrouwen, advocaten en makelaars gevraagd om op te geven of ze van Joodse afkomst waren. Nieuwe Ariërverklaringen dus. En die werden ingevuld. Belangrijker nog dan dit alles, want algemener, verordening nummer 6 uit 1941. Ieder die van Joodse afstamming is, ook degene die maar 1 Joodse grootouder heeft, moet zich melden. Niet bij een Duitse instantie, maar op voorstel van een Nederlandse ambtenaar, het hoofd van de Rijksinspectie van de Bevolkingsregisters, bij een Nederlandse, het gewone bevolkingsregister. Om daar dan tegen betaling van 1 gulden een speciaal registratieformulier in te vullen. Er was maar 1 persoon van Joodse afkomst voor wie die registratieplicht niet gold. Zij is inkwart persoonlijk, had een uitzondering gemaakt voor de man die die als de waarborg zag voor de vlotte inschakeling van de Nederlandse economie in de Duitse.
de secretaris-generaal voor Economische Zaken, dokter Hirschfeld, wiens vader een Jood was en die dus 2 Joodse grootouders had. Die registratieplicht gold voor ruim 160.000 personen, onder wie 15.000 met 2 Joodse grootouders en 6.000 met 1. Ze moesten allemaal ook hun adres opgeven. Nadien werden, in opdracht van de bezetter, in de bevolkingsregisters de persoonskaarten van de Joden apart gemerkt. De aanmeldingsformulieren werden zorgvuldig opgeborgen in Den Haag in het gebouw Kleikamp, bij de Rijksinspectie voor de bevolkingsregisters. Achteraf gezien noodlottig, die registratie. Maar in het hele land zijn toch niet meer dan 10 of 20 Joden eenvoudig weggebleven. En de bevolkingsregisters werkten ijverig en nauwkeurig. Ik heb hier het officiële Duitse rapport van eind maart 1941. En in dat rekenschapsrapport over de handhaving van verordening 641 staat: er heeft zich geen enkel geval voorgedaan waarin ook maar het vermoeden rees dat enig plaatselijk bureau met opzet de behandeling van de aanmeldingen vertraagde of het uitvoeren van de verordening saboteerde. Dat zich nu, dwars tegen dat hele zo afgrijselijk glad verlopende administratieve proces in, de februari-staking voordeed, was een rechtstreeks gevolg van die tweede beleidslijn van de bezetter. Duizend mannen van de WA van de NSB werden in november 40 naar Amsterdam gehaald voor een demonstratieve mars door de binnenstad. U ziet er hier de filmopname van die de NSB zelf maakte. Maar een bewaard gebleven foto toont dat behalve belangstellenden die de Hitlergroet brachten, niet zoveel anderen waren komen kijken. Maar een chaussee te paard en politieagenten op motorfietsen hadden tot taak de stoet te beschermen. Die trok, provocerend, dwars door de Jodenhoek en passeerde daarbij onder andere het Rembrandthuis. Mussert nam op de Dam het defilé af. Een maand later, in december, begon de WA in Amsterdam eigenaren van cafés en restaurants te dwingen dit soort bordjes op te hangen. Die kwamen er in januari ook bij bioscopen. En in februari 1941, intussen was brand gesticht in de synagoge in Arnhem en in een in Den Haag, werd die actie met kracht voortgezet. In tal van steden, maar vooral in Amsterdam, waar Joden die van de tram gebruik maakten, werden gemolesteerd. Op 6 februari 1941, ik deed toen in burgerdienst bij de recherche, begon ik mij op weg naar huis op het motorwagenbalkon, achterbalkon. En toen op de Munt gekomen, toen zag ik daar een stelletje Nederlandse nationaalsocialisten die mij ook bekend waren als zodanig, zag ik daar staan. Ik heb daar verder geen aandacht aan geschonken. En toen de tram weer ging rijden en in de Vijzelstraat reed, toen trok het wel mijn aandacht dat er regelmatig aan de mechanische fluit van de bijwagen getrokken werd. Ik dacht aanvankelijk, nou, misschien hoeft hij op de haltes niet te wachten. Dat deed hij ook niet en hij stopte pas op de hoek van de Weteringschans. En daar bleek mij dan ook eerst wat of de reden was van het fluiten. Want ik zag namelijk datzelfde stelletje nationaalsocialisten. En dat zag ik komen aanstormen vanaf de bijwagen naar de motorwagen waar ik op stond. En ze bestormden dat balkon. En onder een hevig geschreeuw en gebral van de Joden moeten de tram verlaten. En enige kennelijk Joodse mensen die vooraan stonden, die grepen ze aan en die smeten ze van de tram af. 3 dagen later, op een zondagmiddag, verliet een troep van de WA het Rembrandtplein, waar ze al Joden hadden gemolesteerd. En die troep trok naar een café-cabaret op het Torbekkeplein, waar veel Joden aanwezig waren. De eigenaar had geweigerd dat hatelijke bordje op te hangen. Fietsen werden door de spiegelruiten gegooid en toen werd een stormloop ingezet. Ik had 2 portiers voor de deur staan. Die wisten nog gauw de deur dicht te gooien in het slot, om zodoende te proberen zoveel mogelijk mensen door de achteruitgang te kunnen lozen. Dat lukte, alhoewel die portiers allebei hier neergeslagen werden. En ik stond achter bij de bar, opgepropt tussen al de mensen in. En ik wist niet hoe ik bij de deur kon komen. Ik
heb het toch geprobeerd, want het is me gelukt. En gelukkig had ik ook een klein wapen in mijn zak, wat wel niet mocht, maar wat ik gebruikt heb. Toen de heren zo ver waren dat ze de deur uit het slot gerukt hebben, toen was er voor mij maar één ding noodzakelijk. Slaan en nogmaals slaan om het zoveel mogelijk tegen te houden dat ze ineens al deze Jodenmensen overhoop kunnen lopen. De menigte die toegestroomd was, daarbij ook Duitse militairen, werd verwijderd. WA en Duitse militairen trokken toen de Jodenhoek in. Daar werden ruiten ingeslagen en inboedels vernield. Er werd op ramen geschoten, geroofd en geranseld. En het gevolg was dat enkele kleine Joodse knotploegen, die sinds de herfst waren ontstaan, besloten zich te verdedigen. Ze kregen hulp van niet-Joodse buurtgenoten en van arbeiders uit heel andere buurten van Amsterdam. Op een middag werden op het Waterloopplein twee WA-mannen, zo vertelde 20 jaar later een lid van die knokploegen aan dokter Lou de Jong, afgetuigd. Maar s'avonds om circa 6:30 kwamen we een hele grote ploeg WA-mensen. Nou, wij waren er een beetje verdacht dat ze zouden komen om repressaaltje te nemen. En wij hadden de toezegging van ene meneer Penger, die had een grote ijzerloods. Wij mochten alles nemen wat nodig was. Nou, we pakten hier grote stukken ijzer en hout. En toen gaf het absoluut een grote vechtpartij aan de kant van de speeltuin van het Waterloopplein. Het was donker, hoe wist u nou wie u raakte? Nou, wij raakten al het blauwe of zwarte uniform was. Al het uniform was, we sloegen er maar op los. Nou, toen op een gegeven moment was alles afgelopen. Toen bleef er een man liggen in uniform. En hoorden wij de aandochten dat het WA-man koud was. Dat had zich in heel Duitsland, nog in één van de bezette landen van Europa, ooit voorgedaan. Dat Joden, gesteund door niet-Joodse arbeiders, van zich afsloegen. De bezetter reageerde onmiddellijk. Het oudste deel van de Jodenhoek werd geïsoleerd van de rest van Amsterdam. Hier en daar werden toegangen versperd en waar men nog wel de Jodenhoek binnen kon komen, zoals bij de Blauwbrug, waar nu het muziektheater ligt, verscheen de Duitse politie, die samen met de Nederlandse alle passanten tegenhield. Bijvoorbeeld spoorwegmannen, die dan met hun papieren moesten aantonen dat ze dwars door de Jodenhoek naar hun werk moesten. Maar aan de voet van de Zuidertoren kwam die melkboer niet meer langs de versperring. Die afsluiting, die enorm veel last veroorzaakte aan het voor de Duitsers werkende bedrijfsleven, werd na een paar dagen ongedaan gemaakt. De tweede reactie van de bezetter op dat Joodse verzet was dat hij de vorming eiste van een college dat al zijn opdrachten aan de Joden zou doorgeven en dat verantwoordelijk zou zijn voor hun gehoorzaam gedrag, de Joodse Raad. Die raad, we komen er in een later programma op terug, bestond vrijwel geheel uit Joodse notabelen. En de eerste opdracht die uitvoerde was het beleggen van een grote vergadering in het gebouw van de beurs voor de diamanthandel, waar een van de twee voorzitters van de raad, Abraham Asscher, de Joden aanspoorde al hun wapens in te leveren. Een aansporing die ook op de muren verscheen. WA-man Koot overleed een paar dagen later in een ziekenhuis. Van zijn begrafenis werd door de NSB een enorme demonstratie gemaakt. Onderweg kwam het tot enkele vechtpartijen. Zo met een broodbezorger die had uitgeroepen: "Het is jammer dat er onder jullie maar één dode is gevallen." Nogmaals een paar dagen later bevond zich in een zaak die het eigendom was van twee Joodse vluchtelingen, Kaan en Koon, weer een andere Joodse knokploeg. Er is van die ploeg maar één man in leven gebleven. Op de bewuste woensdagavond, omstreeks 10:00, werd mij gemeld, kwamen de NSB'ers aan. Ze liepen provocerend voorbij, kwamen weer terug en sloegen op de inmiddels gesloten deur. Wij vluchten door de tuin naar de hierachter gelegen huis van die schoenmaker in de Pieteraadstraat. Kaan, die als laatste ging, had eerst nog het ventiel opengedraaid van een ammoniakspuit. Daarna kwam hij ook. We zaten korte tijd bij de schoenmaker binnen, waarna Koon en Kaan de zaak verlieten. Wij bleven wat wachten. Ons was gezegd
De straten waren allemaal afgezet. Na een minuut of 20 hoorden wij plotseling in de achteruit, in de tuin, lawaai en kwamen de SS'ers binnen. De hele groep werd gearresteerd. Niet door SS'ers overigens, maar door mannen van de Ordnungspolizei, de groene politie, zoals ze werden genoemd vanwege de kleur van hun uniformen. Het optreden nu van die twee Joodse knokploegen leidde ertoe dat Zeiss Inquarts generaalkommissar voor das Sicherheitswesen, Rauter, een felle SS'er, een lange brief stuurde, ik heb er hier een fotocopie van, aan zijn hoogste chef, Himmler, waarin hij onder meer schreef dat het tijd werd dat hier in de Amsterdamse Jodenhoek eindelijk een voorbeeld wordt gesteld. En het besluit viel, door Zeiss Inquart, die in Oostenrijk zat, goedgekeurd, in de Jodenhoek worden 425 Joodse mannen tussen 20 en 35 jaar opgepakt en naar een concentratiekamp gezonden. Dus werden op zaterdagmiddag 22 februari 1941 alle bruggen die naar het Waterlooplein en het Jonas Daniel Meijerplein en omgeving leidden, bezet met Duitse mitrailleurposten. En 600 man van de Ordnungspolizei gingen op jacht. Alle die ze binnen die leeftijdsgrenzen in handen kregen, kwamen terecht op het Jonas Daniel Meijerplein. Ik heb hier op het plein gezien dat hier hele rijen met Jodenmannen, die werden hier dus in looppas hier uit de Zijstraat naartoe gebracht. Die werden hier op hun knieën gegooid, geslagen liever gezegd. Ze moesten liggen op hun buik met hun handen voor zich uitgestrekt. En daar stonden omheen, stond dan die groene politie. Die werden geslagen, er waren ook honden bij. Ze lieten die honden bijten. En dat was zo'n weerzinwekkend gezicht. Je stond er zelf als politieman bij, je kon eigenlijk niets doen. Enkele andere politieagenten waren daar wel toe in staat. Dr. Lou de Jong interviewde er een rond 1960. Wat was u in die tijd, meneer Klaas? Agent van politie, meneer. Jonas Daniel Meijerplein. En hebt u die middag nog mensen kunnen redden? Ja, meneer. Wij zagen uit de tiptop, de bioscoop, de tiptop, dat daar de mensen vandaan werden gehaald door de groene politie. Die dreven dan de mensen naar de lazere steeg en daar lieten ze ze los. De mensen gingen door de lazere steeg naar het Waterlooplein en daar werden ze weer opgevangen door de groene politie die ze transporteerden naar Meijerplein. Wij zagen dat, en we gingen toen naar het bureau, Kees Roos en ik, de jongen die later gefusilleerd is, en we deden de achterdeur open in de lazere steeg. Toen de weerentransport Joden aankwamen, lieten wij die mensen allemaal door de achterdeur het bureau binnen. Die mensen konden dus onderduiken als het ware, ja, op dat bureau? Ja. En wat hebt u die middag gevoeld? Nou, iets verschrikkelijks. Wij zagen de mensen, die werden getrapt en geschopt over de straat heen. En zo werden ze naar Meijerplein gedreven, waar ze op de hurk moesten zitten met de handen op het hoofd. En als ze dan in elkaar zakten, dan kregen ze een klap met kal van geweer. Nee, het was iets verschrikkelijks. Er is maar één overlevende. We gingen hier naartoe. We werden verschrikkelijk mishandeld. Toen kwamen hier die auto's. Toen werden we erin gestopt. U wist niet waar u heen ging? Nee, we wisten toen we er in de wagen stapten, wisten we niet waar we heen zouden gaan. Eerst naar het toen sinds kort bestaande Duitse concentratiekamp in Schorl. En dan, de 425 zijn nog niet vol, na een tweede, even gruwelijke razzia op zondagmorgen, waarvan maar deze ene foto bestaat, uit Schorl naar Buchenwald. Uit Buchenwald, waar er omstreeks 50 stierven, naar het bij uitstek beruchte Mauthausen. Ze zouden daar terechtkomen in een barak, onder een barakhoofd, een kapo, die als hij een aanval van waanzin kreeg, 5 of 6 met een bijl de hersens insloeg. Ze moesten zwoegen in de granietgroeven, maar naar beneden gaand mochten ze niet van de trap gebruik maken. Ze moesten langs de rotsen zien te klauteren. Velen vielen te pletter, sommigen lieten zich vallen.
Daar kwamen nog andere groepen Joden uit Nederland bij. De 200 jongens van het voor de oorlog opgerichte Joodse werkdorp in de Wieringermeer. Jongeren die naar Palestina wilden emigreren, werden eind maart 1941 overgebracht naar Amsterdam en daar bij Joodse gezinnen ingekwartierd. Lagers, hoofd van de SD in Amsterdam, kreeg hun naam en adreslijst met list in handen. Die 200 werden vervolgens samen met 100 in Amsterdam lukraak opgepakte Joodse jongeren naar Mauthausen gezonden als represaille voor een sabotagedaad van niet-Joodse illegale werkers. En volgens de aan het weekrapport van de SD toegevoegde statistiek, dat weekrapport ging naar alle hoge Duitse autoriteiten in ons land, zouden er van de naar Mauthausen gedeporteerden op 23 juni nog velen in leven zijn. Twee groepen volgden nog in de herfst. 100 uit Enschede, 70 uit Arnhem en de Achterhoek. Ook weer represaille voor sabotagedaden van niet-Joodse illegale werkers. 639 plus 170 is 809. Ik zal u laten zien hoeveel er volgens de statistiek van de Sicherheitsdienst eind december nog in leven waren. Maar het leven van de enige overlevende van al deze groepen is niet in Mauthausen gered, maar in Buchenwald, waar Duitse medegevangenen hem 4 jaar lang in een barak hadden laten onderduiken. Opgepakt ben ik bij het Tiptoptheater. We gingen hier naartoe. We werden verschrikkelijk mishandeld. Dat zagen op die zaterdagmiddag in februari talloze Amsterdammers, Joden en niet-Joden. Onder die laatsten een gemeenteambtenaar, Willem Kraan. Willem Kraan, die wat een van mijn grote vrienden was en ook kameraad was, die kwam ook zondagmorgen kwam hij bij mij en zijn ouders die woonden op de Nieuwmarkt. En Willem kwam bij mij en zo, Willem die was een ijzersterke kerel met een traan in zijn ogen en die vertelde me daar dan hoe verschrikkelijk of dat huis gehouden werd, hoe de mensen als beesten daar geslagen werden. En Willem kwam bij mij, hij zegt dat kunnen we niet dulden en daar moet iets aan gebeuren, de boel die moet plat. Willem Kraan en Piet Nak behoorden beide tot de cellen van de illegale communistische partij. Die illegale partij was sinds de zomer van 1941 opgebouwd onder leiding van een driemanschap. Paul de Groot, de almachtige partijsecretaris. Lou Jansen en Jan Dieters. Jansen en Dieters zijn beide later in de bezetting gefusilleerd. Die illegale organisatie ging ongeveer 2000 leden tellen. 1200 in Amsterdam. Bekende functionarissen waren eruit geweerd en dat was maar goed ook, want de SD had bij de Nederlandse geheime dienst de naam en adreslijst van alle CPN-kaderleden in beslag kunnen nemen die men verzuimd had te vernietigen. Die CPN had zich in die tijd in ons land in een isolement gewerkt, doordat ze niet alleen Duitsland, maar ook Engeland aanviel. Dat was conform het beleid van Stalin, die zich immers in augustus 1939 met Nazi-Duitsland had verbonden. Nog voor de CPN op de illegaliteit overschakelde in juni 1940... had Paul de Groot, ondanks enkele protesten in eigen kring, ondanks vooral ook het protest van Daan Gouwloze, verbindingsman tussen de CPN en de Communistische Internationale, de Comintern in Moskou, in het maandblad van de CPN, er mocht maar één nummer uitkomen, een artikel geschreven waar onder meer dit in stond. De voortvluchtige regering heeft achter de rug van het volk ons land aan de zijde van de geallieerden in oorlog gebracht. De grootste advies was dat het Nederlandse werkende volk tegenover de Duitse bezetting van ons land een correcte houding moet aannemen. Na de omschakeling op de illegaliteit verscheen het illegale blad De Waarheid wel met aanvallen op de bezetter, maar men trof toch in nummer 5, dat midden februari 1941 verscheen, de grootste uitspraak aan: Engeland is even slecht als Duitsland. En dat terwijl vrijwel het hele volk reikhalzend uitzag naar een bevrijding door die Engelsen.
Door dat isolement kon de CPN, toen ze tot een staking opriep en daarbij haar hele illegale kader inschakelde, moeilijk openlijk laten weten dat die oproep in eerste instantie van haar uitging. Toen nu Willem Kraan op zondagmorgen 23 februari bij Piet Nak kwam, was Lou Jansen, een van de leden van dat leidende driemanschap uit Apeldoorn, waar hij was ondergedoken, bij de illegale districtleider van Amsterdam gekomen, Jaap Brandenburg. En bij hem schreef Lou Jansen die middag een manifest met op pagina 2 een duidelijke oproep. Van wie die oproep uitging, werd niet vermeld. 'S Avonds zochten Piet Nak en Willem Kraan, een van de hoge functionarissen van hun Amsterdamse partijorganisatie, op Frits Reuter. Want ik had wel een stencilapparaat, maar ik had geen schrijfmachine. En we hebben en steeds Reuter de opdracht gegeven dat er zo snel mogelijk een stencil gemaakt moet worden met een oproep om te gaan staken. Reuter had toen nog niet het stuk dat Jansen had geschreven. En het gevolg was dat Nak en Kraan er op maandag zonder oproep op uittrokken om te zien of ze de arbeiders van de gemeentediensten waar ze bij werkten tot staking konden overhalen. Toen zijn we weer met z'n tweeën op de fiets gestapt. Willem is de bestrating afgegaan en ik ben de reiniging afgegaan. We hebben die jongens zoveel mogelijk, onder andere Fokker John en Karel Dirkswagen, trouwens hele mensen waar we dachten dat zijn wel vertrouwde mensen. Dirkswagen en Fokker John natuurlijk, dat waren vrienden van ons. En zijn we de mensen afgegaan en we hebben ze uitgenodigd op maandagavond op de Noordermarkt te komen. Dus dat was alleen voor de reiniging en de bestrating. Ze kregen op de Noordermarkt laat in de middag, er hangt bij Piet Nak thuis een schilderij van, een 250 man bij elkaar. Piet Nak zei er hoe belangrijk een staking zou zijn. We hebben daar de mensen uiteengezet, de betekenis daarvan. We hebben ze verteld hoe de mensen daar verslagen, en dat wisten ze ook wel, maar we hebben het nog even daar aangehaald. En we hebben ze dat verteld dat wat ze in Duitsland deden, dat het daar misschien mogelijk was, dat het hun zaak was. Maar dat wij als Amsterdamse bevolking, met onze Kattenburgers, onze Jordaners, de arbeidersklasse, dat wij met onze Joodse vriendjes en onze Joodse vriendinnetjes, toen we klein waren, samen in één straat en op één dag gespeeld hebben. En dat we dat niet konden dulden, wij moesten alles in het werk stellen om de volgende dag de boel in Amsterdam plat te krijgen. Die namiddag en die avond tot middernacht, van 12 tot 4 mocht niemand op straat zijn, dat was de zogenaamde spertijd, werden de CPN'ers die contact hadden met grote groepen arbeiders gemobiliseerd. Bij de spoorwegen hadden ze 's morgens vroeg geen succes. Wel bij de gemeentetram. Maar bij een van de remises trachtte de directeur van het bedrijf de wagenbestuurders en conducteurs te bewegen toch uit te rijden. Toen gingen wij met z'n allen naar buiten, er stonden een paar tramwagens en toen ben ik met op het wagen gestapt, boven op de wagen, en heb toen de mensen toegesproken om te gaan staken en om niet uit te rijden. Er waren toch een paar collega's, die gingen toch rijden, die wilden rijden, en toen zijn we met een paar mensen voor de wagens gaan zitten, zodat zij niet uit konden rijden. Andere CPN'ers trokken naar de bedrijven in Amsterdam-Noord. Overal werd het werk neergelegd en de stakers stroomden naar de ponten over het IJ. Aan gedrongen op het dek, de gangen, de trap, ja zelfs in het stuurhuis, overal zaten geladen mensen. Kunt u zich voorstellen, wij arbeiders uit Noord, wij voelden een aaneengesloten macht. Op dit moment was het gericht tegen de Duitse gruweldaden op onze Joodse vrienden en bedrijfsgenoten en buurtgenoten. Deze barbaarsheid voelden wij als tegen onszelf. Het raakte ons eigen leven. Toen we van het pont afgingen, verspreidden wij ons in kleine groepen. Die groepen trokken de binnenstad in. Daar en elders wisten de mensen al, er is iets aan de hand, want de tram reed niet. Je zag ergens bij een tramremise trampersoneel met andere Amsterdammers staan praten. Overal werd nu gezegd, we staken tegen de jodenvervolging. Leerlingen van een HBS, nu Atheneum, gingen in staking en ze fietsten naar een tweede school. Maar daar kwamen we iets te laat aan. De school was al aan en de leerlingen waren naar binnen. Maar toen maar naar tegenstanders. We bedachten die Duitse scholen in de Ruizelstraat. Een van ons hief de strijdkreet aan. A, B, C, D, E, F, G. Weg met de moffen en de NSB. Ja, hoe durf je midden in de oorlog? Het ene bedrijf na het andere ging in staking.
Maar midden op de ochtend slaagde de directeur van het trambedrijf erin een aantal trams weer aan het rijden te krijgen. Ze kwamen niet ver. Stakende conducteurs gingen opnieuw gewoon op de trambaan zitten. Op dat moment kwamen er twee Duitse soldaten aan. Die keken rond, die zagen wel iets, die voelden wel iets, maar wisten toch niet wat er aan de hand was. Ze stonden vlakbij me, dus had ik de heer. Die Duitser zei tegen mij, een van die Duitsers dan, was is denn heerloos? Ik zeg staking, maar dat verstond hij niet. Dus zei ik strijk, generaalstrijk. Dat hij was strijk, gibt's nicht in Württemberg. Nergens greep de politie in. Maar er lag in Amsterdam een bataljon van de Duitse Ordnungspolizei. En dat kreeg de schrijver Maurits Dekker op het Frederiksplein, waar toen nog de galerij was, nu is er de Nederlandse Bank, te merken. Hier bij de hoek gekomen van de galerij zagen wij aan de overkant, waar u misschien een stuk van die boom ziet, daar stond vroeger een tramhuisje. Dat grensde aan de beplanting. En voor dat tramhuisje was een oploop. Daar stonden een aantal vrouwen, ik weet niet meer hoeveel, die een melkboer aanhielden, die daar met zijn kar voorbij ging. En ze schreven, ja, jij met de kar, jij werken, onze mannen staken, dat gaat niet, weg van dat ding, maffer. Enfin, dat werd een beetje ruzie, een beetje een oploop. En de man gaf toe, een van de dames stelde hem voor om de haarspeld over zijn gezicht te halen. En de man gaf toe, liet zijn kar in de steek en op dat ogenblik zagen we de menigte uiteenstuiven. En op hetzelfde moment naderde van de Weteringschans af een zijspanwagen of twee zijspanwagens met Duitsers erin. Zogenaamde krat, één op de motor en één in de zijspan. En die begon het feest voor het Frederiksplein hier te ontruimen. Wij hadden het een beetje laat door, wij zagen die menigte uiteenstuiven. En werden gevangen tussen anderen die van het Westeinde kwamen. En die ons dreven in de hoek, daar bij de galerij op een hoop. En daar stonden we met een man of 30. Een van die gunnen kwam naar ons toe en vroeg alleen maar stuk voor stuk aan ons, Joden. En wie nee zei, kon weggaan, weg. En die liep weg. Dat was de beurt aan mij. Ik heb niet ja en ik heb niet nee gezegd. Ik heb alleen maar geantwoord, toch mens. En toen mocht ik ook weg. De meeste winkels gingen dicht. Het werd druk in de binnenstad. Er is helaas maar één foto van. Op het Rokin probeerde de marechaussee de mensen te verspreiden. Er was een grote demonstratie op de Noordermarkt. Amsterdam voelde zich die dag als bevrijd. Het was een ontzaglijke, laaiende vreugde waarin wilde geruchten de ronde deden. De staking zou al zijn overgeslagen naar Rotterdam, zelfs naar Antwerpen. Maar de bezetter, volledig verrast, reageerde snel. Rauter zond twee Waffen-SS-bataljons naar Amsterdam, één uit Zandvoort, één uit Amersfoort. Hij eiste drastisch ingrijpen van de politie. De spertijd ging, in plaats van om 12 uur, om 19:30 s'avonds in. De krantenredacties kregen van het ANP een duidelijke instructie. Maar het bericht Amsterdam staakt was al buiten Amsterdam doorgedrongen. Reizigers hadden het overgebracht. En dat had op die dinsdag tot bedrijfstakingen geleid in een reeks van plaatsen. En daar kwamen woensdag nog enkele plaatsen bij. Bovendien kon toen in de hele Zaanstreek, in Haarlem, Weesp en Hilversum, worden gesproken van een algemene staking. In Amsterdam, waar de bedrijven doorstaakten, werd het die woensdag grimmig. De trams gingen weer rijden. Agenten reden mee op de voorbalkons en hier en daar grepen de stakers in. Ze konden ergens in Oost een motorwagen niet ondersteboven krijgen. Maar dat lukte niet. Toen vlogen ze met z'n allen naar die bijwagen. En dan gingen ze met z'n allen die wagen van onder en zee. En dan ging die hoor en daar stonden die nekjes overeind, zeg. Die nekjes in de hoogte, hoor. En toen kwamen die mochten eraan, zeg. En die schoten, links en rechts schoten ze, hè. Maar jij zei van ja, nee, waren die mensen, die waren allemaal weg. Of die deur al had staan, die mensen, dat weet ik niet. Maar ze waren tijd van ja, nee, waren ze weg. Rauter stuurde zijn derde en laatste Waffen-SS-bataljon naar Amsterdam. Helemaal uit Assen. Die Waffen-SS'ers en mannen van de Ordnungspolizei gingen intensief patrouilleren en schieten zonder waarschuwing. 9 mensen werden dodelijk getroffen, meer dan 20 zwaar gewond. Tegelijk werden de eerste van meer dan 200 Joodse en niet-Joodse arrestanten, onder die laatste gemeenteambtenaren bijvoorbeeld van sociale zaken en werklieden die hadden gestaakt, opgesloten in een geïmproviseerde gevangenis, het Lloyd Hotel aan de Handelskade. Plotseling werd tegen mij gezegd dat ik hem met de thuisdood gestoken had. Nou, de weinig had
nog helemaal geen Duitse matroos gezien. Laat staan dat ik deze man doodgestoken had. Ik werd er plotseling uitgehaald en zeggen, jij hebt een matroos doodgestoken. Niemand had dus verraden dat Nak op de Noordermarkt het woord had gevoerd. Ik zei, nee, dat heb ik niet gedaan. Toen werd ik nog helemaal verschrikkelijk mishandeld. Dat ik er nog bij moest liegen ook. Als ik een hele jongen was, hadden ze me niet zo geslaagd. Ik moest er boven op een tafel staan. Ik werd natuurlijk eerst voorgesteld door zo'n man een 5-6. Dat ik een matroos doodgestoken had dan. En die nam me maar mee in een kamertje. Nou ja, om dat helemaal te vertellen, dat is verschrikkelijk geweest. Ik mocht alleen mijn broek houden, aanhouden. En de rest werd bloot. En ze hebben me daar met ploertendooiers, met koppenriemen, hebben ze me geslagen. Dat werkelijk het bloed, mijn neus, mijn oren en overal uitkwam. Ik was bont en blauw geslagen. Achter het even. En dan moest ik boven op een tafel staan. En dan moest ik in de rondte draaien. En dan moest ik maar schrijven, ik ben een murder, ik ben een murder. Die mensen die gearresteerd waren voor sociale zaken, die moesten door me heen lopen. Die moesten hard schrijven, die liepen naar de ene kant op. Die moesten schrijven, wie durven niet meer strijken, wie durven niet meer strijken. De jodenmensen, was dokter de Miranda bij, meneer Kredoosan, die iemand handelde. En vele andere mensen, mensen die met sinaasappelen liepen en met bananen liepen. En andere dokters, alles was erbij. Die moesten weer de andere kant op lopen. En die moesten weer schrijven, wie jullie zijn die grootste volksleiders. Daarom liepen weer de andere kant op mensen. En die moesten schrijven, wie durven geen vluchtschriften meer verspreiden. Daarom liepen weer mensen, die waren communisten. En die moesten schrijven, wie is een communist, wie is een communist. Het is verschrikkelijk geweest. Ik heb de mensen daar gezien, die moesten op hun handen leggen. Die kregen een tap op hun achterhoofd, met de neus moesten steeds naar de grond doorbuigen. Het bloed liep de mensen uit hun neus, er lag een plas bloed voor ze. Bij 6 man, ze hebben alle 6, hebben ze het plas bloed, hebben ze met de tong om moeten liggen. Begin maart werd een van de 2 eigenaren van die ijssalon in Amsterdam, de man die het ventiel van de ammoniakspuit had opengedraaid, op de Valsdorpervlakte bij Den Haag doodgeschoten. De eerste die in ons land voor een vuurpeloton stond, was Ernst Kahn, een Joodse vluchteling uit Duitsland. 3 dagen later, een communist uit Amsterdam, die had opgeroepen tot staken. Een week nadien nog 18. 3 communisten, ook uit Amsterdam. IJzerdraad, de oprichter van de Geuzengroep. En 14 leden van die groep. Gearresteerd na een onderzoek waarmee niet de SD, maar de Nederlandse Recherche was begonnen. De steden die het hadden gewaagd te staken werden gestraft. Met pro-Duitse burgemeesters en met samen 18 miljoen gulden boete. En Sijs Inkwart, die Nederland wilde manipuleren in de richting van het nationaal socialisme, en die had moeten aanschouwen dat naast andere steden, die mogen we niet vergeten, de inwoners van de hoofdstad Amsterdam zich solidair hadden verklaard met hun Joodse medeburgers, die Sijs Inkwart ging een hardere politiek voorbereiden. Naam en adreslijsten liet hij opstellen van 2500 vooraanstaande Nederlanders. En in een grote bijeenkomst in het Amsterdamse Concertgebouw zinspeelde hij daarop, nadat hij had gezegd dat alleen maar een groep schreeuwers in actie was geweest en misschien weer zou komen. Als die Nederlanders zich dat gefallen lassen, würden ze schließlich abermals in ihrer Gesamtheit die Folgen eines solchen Verhaltens zu tragen haben. Over de Joden zei hij dat Hitler had gezegd dat hun rol in Europa was uitgespeeld. Hitler had iets heel anders gezegd. Ze zouden worden vernietigd. Hij, de Reichscommissar, wilde alleen spreken over een draaglijke overgangstoestand. Want die Joden werden van ons niet als een bestanddeel des Nederlandse volkes. Daar had Amsterdam anders over gedacht. Wat was nu het effect van die massale staking? In zijn op grondig onderzoek berustende studie heeft de historicus B.A. Seijers erop gewezen dat de tegenstelling tussen anti- en pro-naties duidelijker dan ooit was onderstreept. En ook de tegenstelling tussen allen die openlijk wilden demonstreren tegen wat de bezetter aanrichtte en hen die, met hoeveel tegenzin ook, deden wat hij wenste. Er is dus van de staking op degenen die daartoe geneigd waren een algemene verzetsimpuls uitgegaan. Ze heeft voor het overige tijdens de bezetting geen duidelijk effect gehad. Maar in de zich over eeuwen uitstrekkende jodenvervolging in Europa is het maar 1 keer gebeurd dat niet-joden, opkomend voor een minderheid, zich massaal solidair verklaarden met hun Joodse medeburgers. In alle tijden is er maar 1 anti-pogromstaking geweest. De februaristaking. En daarin alleen
ligt haar historische betekenis.